Meneer de rechter, ik wil dat Andraatje de aanstootgevende video verwijdert. Gewoonweg lasterlijk. Meneer de rechter, mijn video die er niet meer is gemaakt naar aanleiding van de dreigingen van Koepie. Haha, nou Andraatje, ik heb geen bewijs achtergelaten zoals jij, want ik ben slim. Jij hebt je in je eigen vingers gesneden, Andraatje. Nou, meneer de rechter, ik voel me zo bedreigd door Koepie. Hij heeft 2 mannen op me afgestuurd. Ze hebben me nota bene gebeld. Bewijs dat maar eens even. Jouw bedreiging geeft mijn familie slapeloze nachten. Ze willen niet jouw schietschijf worden. Meneer de rechter, ik heb hier de namen van de vrouw waarmee Koepie is vreemd gegaan. Maar ik kan het u niet geven. Ze zijn ook getrouwd namelijk, ziet u. Net als Koepie. Een bijside geeft wel de nodige status, hè? Heb je er geen één, Andraatje? Mijn partij is tegen corruptie. Vooral die van MFK. Meneer de rechter, doe er wat tegen. Jouw woorden vallen in dovemans oren, Andraatje. Je moet slim zijn. Veel geschreeuw en weinig wol. Bewijs is alles in een rechtbank. Had maar ook een stikje met mijn bedreigingen erop. Ik ben bang dat de vrijheid van meningsuiting straks bij het vonnis gevaar gaat lopen. Je bedoelt vrijheid om te dreigen. Op zich is dat geen slecht idee. Hoe dan ook, ik heb mijn doel bereikt. Scheiterd Andraatje heeft de video verwijderd. Of is dat niet zo?